Oh, kijk eens. Wat is dat? Nou, verneukt gezeten de vorige keer. Die hebt verkeerd gezeten. Ja. Maar hij draait voor de rest lekker, het karretje. Ja, dat is goed. Ja? Wat ben je aan het doen? Ik ben even de klepdeksels aan het demonteren. Oh. Laatste. De laatste, ja. Kijk eens, deze is nog meer, hier is nog meer kool aan. Ja. Zit eigenlijk al een beetje te lang in. Ja. Met 6000 euro dat je ze moet testen. Ja. Je kunt beter een jaartje rekken hè, voor de kosten. Ja, klopt. Dan zie je ook dat die 1, 2, 3, 4... De gasolie is er neer. Dan lopen we een beetje te bezuinigen. Ja, is een beetje aan het Ik bezuinigen. denk dat we dat allemaal doen. Ja. Oh, nou zie je de kleppen. Ja, nou zie je de kleppen, ja. Oh, nou kun je tussen de kleppen doorkijken. Ja, ik kan er tussendoor kijken, ja. Oh. Ja? Koekje of niet? En rederij krijg je dat niet, Nee, hè? bij een rederij krijg je dat niet. Maar gelukkig zijn wij een particulier. We can go by land or by sea. Ooh, me and you, it's all that we need. Just one foot in front of the other. Take a breath and Goedemorgen. Ik ben gebeld door Ricardo. En Ricardo die wil mij graag laten zien hoe het gaat als je injectors gaat vervangen in een Cummins. Ook gaat hij de motors kopen. En we gaan naar de Amore. Die ligt hier voor de kant in Dort. Dan gaan we eens even aan boord kijken bij Chris Geluk. Helemaal leuk. De Amore is een droge lading. Hier kijk ik in de ruimen. Even kijken. Zit ook zo van mooi in de werf. Alles glimt hier. Goedemorgen Ricardo. Goedemorgen. Goedemorgen. Hoe is het? Ja, goed en met jou ook? Ja, goed. Mooi. Het is een maandag, hè? Ja, het is maandag. Mogen weer, hè? Het is, de zon komt net op. Ja, voor een goed dagje wordt het. Leuk dat je mij gebeld hebt. Ja, toch? Ja. Ik ga even gaan kijken vandaag wat we gaan doen. Wat ga je doen We gaan vandaag? vandaag injectoren wisselen. Oh. Die meneer die staat op uren. Ja? En die heeft gevraagd of wij injectoren willen wisselen en gelijk even in de motor willen kijken. Oh, wat Met leuk. een endoscoop. Leuk. Dus ja, misschien is het wel leuk om mee te kijken vandaag. Ja, nou daarom heb je mij gebeld. Juist. Daarom heb ik je gebeld, ja. Ja. Ik ga het even mijn overal aantrekken. Hey, mooie bus heb je. Ja, dankjewel. Ja. Ik heb vandaag ook Pieter meegenomen. Je hebt Pieter meegenomen. Ja, ja. Morgen. Morgen, En jij bent? ik ben Pieter. Dag Pieter. Ja. Jij bent de Cummins specialist hoor ik. Ja, dat zeggen ze. Dat is ons best, hè? Ja. Nou, we gaan Nou joh, vandaag geen rommel, hè? lekker sleutelen. Ik denk het wel, hoor. Ja? Dat komt wel goed. Nou, we gaan even kijken. Zo. Hier loopt het ook. Naar beneden kijken. Zo, goedemorgen. Jij bent Chris' zoon? Ja, Hoe heet je? Rick geluk. Hè? Rick. Rick. Geluk. Ja. Je hebt geluk. Dat is wel, ja. Hey, mooie machinekamer. Ja. Ja. Mooi in de lak. Je kan gewoon je haar komen hier. Ja, dat is wel mooi. Jij bent de bootoppasser. Zoiets, ja. Ja. Dat heb ik vroeger ook gehad, deze. Ja? Ja. Wat was het dan? Ja, dat was al heel lang geleden. Op de Energie 11. Hoe steek heb jij het gehad? Hè? Hoe steek heb jij eigenlijk gehad? Nou, heel veel. Ja? Altijd droog laden, of altijd in de tankers? Nee, altijd tankers. Ja? Ja. Ja. Hier nou heb je nog niet gaan doen, zeker? Hè? Hier nou heb je nog een vrij recente... Die is 5 jaar oud. Oh, dat is wel goed. Nou, wat ga je allemaal doen? We gaan de Victoren vervangen vandaag. Ja? Dus even kijken hoe die er aan toe is. Maar waarom maak je dan de turbo los? Anders krijgt de kleppendeksels er niet af. Oh, die zit hier. Oh, die zit erachter natuurlijk. Ja, dat klopt, ja. Oh. Als ik eventjes... Dus ik ken er nog makkelijk op. Oh.
Dat was erg, hè? Wat hebben jullie in koffie? Beetje whisky. Nou, toch wel zo'n 8 uur? Nou. Dat denk ik niet hoor. Nee, doe maar zwart alsjeblieft. Flink uitlaat. Zo. Nou, lekker koffie. Kijk. Maar draai voor de rest lekker, karretje. Ja, dat is goed. Ja? Hoeveel toeren loopt hij? Dat durf ik niet te zeggen. 1800. Ja. Oh, nou kun je er wel bij. Ja, kijk, ik heb er even makkelijk bij. Wel eens een bakkie doen die kan. Ja? Wel eens een bakkie Dat doen. doe je in een bakje niet? Haal ik even mijn pijpje los, dan heb ik vast iets gedaan. Zo. Zo los joh. Ja. Zo wordt elkaar. Ik verder wel, hè. Ja zeker, we gaan een bakje doen. Ja. Dan ga ik in de ruim even verder. Wat heb je dan voor jou beneden? Nou, hier is de afslag. Ik lag hier aan boord, Erik. Als hij vol is dan... Ja, dan mag je zeggen. Nou, lekker koffie. Lekker bakkie. Hebben we verdiend. Beetje startpiloot noemen ze dat, hè? Ja, weet je. Ja. Stuurmachine, denk ik. Of is dat voor die paal? Oh, is voor die paal, denk ik. Bestuur het, omhoog te doen. Ja. Nou, koffie. Zo, even bakkie op. Koffie. Ik had die. Wil je dat doen? Ik ben even de klepdeksels aan het demonteren. Oh. Want hier gaan we de tuimelassen er vanaf halen. Ja? En hier zit de injector. En deze injector gaan we vernieuwen. Oké. Van alle cilinders. Ja. Dan gaan we eerst even de tuimelassen loshalen. En waarom staan hier allemaal streepjes op? Nou, als je gaat kleppen stellen dadelijk, Ja. dat zal je wel zien. Dan kan je aan de linkerbank kan je dan, de kleppen doen van cilinder 1 Ja. of van cilinder 2. En aan de rechterbank kan je een injector doen. En dan ga je weer een stukje verder tornen. En dan kan je, dan kan je aan deze kant een injector doen en aan de andere kant de kleppen. En dan doen we ze afstrepen. Wel dezelfde kant. Dan doen we ze afstrepen. Ja, die herriemaker aan de andere kant bemoeit zich ermee. Ja. Maar dan weet je welke je hebt gehad. Ah, oké. Dan weet je welke klep je gedaan Ja, hebt ja. of welke injector je gedaan hebt. Ja. Zodat je niks vergeten bent dadelijk einde van de rit. Nee. Nee, ik heb wel eens gehad, hebben ze mijn kleppen gesteld, zijn ze vergeten vast te zetten. Ja, dat gaat ook niet zo goed. Dan gaat de motor Toen tikken. is hij in elkaar gelopen. Zie je elkaar gaan lopen? Ja. Ja. Is er een klep naar beneden gevallen? Ja? Ja. Ja, dan word je ook niet vrolijk. Nee. Dan heb je iets meer schade. Heb je iets gelijk omhoog komen ook? Ja. Kijk, als er ergens een klep ingedrukt staat, Ja. dan zie je tuimelaasje omhoog komen. Ja. Maar dat ligt daar natuurlijk aan de stand van de nokkas, hoe de Ja. nokkas staat. Ja. Kijk, als de nokken van de nokkas naar beneden staan, dan zal je de tuimelaas niet echt omhoog zien komen. Dus deze blijft waarschijnlijk staan. Waarschijnlijk wel, ja. Want nee, deze klep staat ingedrukt, dus deze kant komt ook omhoog. Kijk. Kijk, nou zijn alle tuimelassen zijn los. Maar het is niet zo als je ze dan ook weer terugzet als ze weer in de goede stand staan. Nou, daarom gaan we even de tuimelassen gaan we even merken, Ja. zodat ik ze dadelijk op dezelfde cilinder weer terug kan neerleggen. Ja, of op de vloer leggen. Hè, dat, Op de vloer, ja. Volgorde. Op volgorde. Maar ik doe er normaal gesproken even een nummertje opschrijven. Heb jij een stiftje boven op de turbo? Maar ik heb ook een roze stift, hè? Dat is ook goed. Kijk, dan doen we eventjes de olie eraf vegen. Ja. Want anders pakt de stift niet. Cilinder 1. Cilinder 2. Ja, handig. Cilinder 3. Cilinder 4. Cilinder 5. Dan ga je het minder schrijven. Even het dingetje omwisselen erop. Cilinder 5. En cilinder 6. Zo. Kijk, bij Cummins is dit 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ja.
En dan is dit de linkerbank. En dan als het goed is, kijk, kan je hier zo zien. LB is linkerbank. Oh ja. En aan de achterkant, aan de andere kant staat de RB, rechterbank. Oh. Kijk, en als je een caterpillar hebt, dan is het, dan is het aan de andere kant de cilinder 1. En dan is dit 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Maar dat is net hoe de fabrikant dat gemaakt heeft, zeg maar. Ja. En in dit verhaal is gewoon 1, 2, 3, 4, 5, 6, linkerbank. Wat is een V, hè? Ja, dat is een V-motor, ja. Dus 1200 pk. Doe ze even wat hoger neerleggen. Ja. Want dadelijk komen ze ook nog de keerkoppeling inspecteren. En dan heeft die meneer last van mijn tuinmalassen. Oké. Dan gaat hij er overheen lopen en dat moeten we ook niet hebben. En wat gaan ze met de keerkoppeling doen dan? Gewoon een jaarlijkse inspectie. Kijken hoe de tandwielen zijn en de laag is van de keerkoppeling. Ja. Maar in principe heeft hij geen problemen, dus we verwachten Nee. er eigenlijk niks aan. Maar je weet het niet. Ja, hoe noemen ze dat nou als die tanden afgesleten zijn? Nog wat? Tandhameren. Tandhameren, ja. Norm hameren, ja, de keerkoppeling. Ja. Maar die meneer heeft geen klachten erover. Oh, Dus, maar je weet het niet, hè? Hij komt dadelijk, de specialist. oké. De specialist komt dadelijk. Wellicht is het leuk om er dan even in te kijken. Met de camera. Dan Ja. kunnen de mensen ook even zien hoe dat van binnen eruit ziet. Ja, Want dat alles. zie je natuurlijk niet Nee, dagelijks. Nee. Zo. Laatste. Kijk, de laatste. En voordat we de injector eruit gaan halen, Ja. hier zo zit hij, Ja. gaan we eerst even de gasoliekraan dichtzetten. Ja. En je had net ook al de motor uitgeschakeld, hè? Zag Ja, ik. ja, hier zit een werkschakelaar Ja. aan de voorkant. Ja, want als Die iemand, zet je altijd uit voordat je begint. ja, want als er iemand boven gaat starten, dan Dan dat gaat niet goed. kan je ongelukken krijgen, inderdaad. Nou, de buurman is ook al terug. Als het goed is, staat hij dicht. Hier krijgt hij gasolie. Nee, dit is olie dit, hè? Dat is olie. Dit is smeerolie, ja. Oké. Dit is smeerolie. Ja, En daar wordt hij mee aangestuurd. Nee, vervroegd. Vervroegd. oké. Om het roken tegen te gaan. Maar hoe lang doe je dit werk al? Ik doe dit werk al 22 jaar. Oh, dus je hebt wel een beetje verstand. Ja, ik hoop het. Mijn opleiding is altijd in de Caterpillars geweest. Ja. En sinds een jaar of 3 doe ik ook aan Cummins werken. Ja. Aan de Cummins motoren. Wij zelf doen Caterpillars en Cummins en John Deere's repareren. Maar heb je te veel verschil in motoren? Motor is toch een motor? Ja, motor is een motor, maar je loopt tegen bepaalde dingetjes aan. Ja. Wat je gewoon die fijne kneepjes moet je ervan weten, maar voor de rest werkt het eigenlijk hetzelfde. Dat Ja. is, motor is een motor inderdaad. Alleen bepaalde afstellingen en dingetjes, dat moet je gewoon even weten. Dat is bij iedere fabrikant is dat natuurlijk weer anders. Ja. Ben je al kwijt? Er ligt een tijripje in de motor, zag ik. Tijrippie? Ja, Hoe kan dat nou? ja, geen idee. In de motor? Ja, in de motor, ja. Die legt er al een tijdje Die dan. ligt wel een tijdje, ja. Oh. Daar ook. Nee, hier ligt het stootstangje van de injector. Die is eraf gekomen met de tuimelaars eraf halen. Zo. Even een magneetje. Kijk, deze was eraf gekomen. Die Ja. zit normaal op de injector. Wordt de injector mee ingedrukt. Ja. Maar die was eraf gevallen met de tuimelaars eraf halen. Ja, er zit bovenop. Ja. Het is allemaal klein spul, hè. Zo.
Dan gaan we even de injectorbouten loshalen. Die zitten hier. Er zijn 2 boutjes. Die gaan we allemaal loshalen van de injector. Die kleintjes. Ja, die kleintjes, ja. Nou, voor de rest ziet het motortje er schoon uit hoor. Ja, het De ziet er allemaal cilinderkop ziet er mooi uit. Ja. En die injectors die ga je dan afpersen of doe je er gewoon nieuw in? Nee, er gaan railinjectoren in. Oh, die heb je bij je gewoon? Ja, die hebben we bij. Ja. Die liggen aan de andere kant in de doos. Ah, oké. En deze worden weggebracht naar Cummins zelf. Ja. En dan gaan ze nakijken. Afpersen. En, Afpersen, nakijken, de onderdelen vervangen die nodig zijn. misschien een nieuwe nozzle erin. Nieuwe nozzeltje erin, ja dat klopt. En opnieuw afstellen, ja. Ja. Kind kan dat was doen. Ja. Maar als je die los draait, trek je dan zo dat ding eruit of Ja, dadelijk. Ja. Als allebei de boutjes los zijn, ja? dan zetten we een koevoetje onder. En dan kunnen we de injector eruit halen. Er zit wel een kering in of zo? Of, Er zitten twee O-ringen om de injector. Die bij het gasoliekanaal dat de gasolie niet naar beneden loopt. De gasolie niet op de zuiger kan komen. Ja. Anders staat je gasolie of staat, Ja, ja. staat de zuiger vol met gasolie en dat wil je ook niet hebben. Nee. Ja, of smeerolie. Of smeerolie, ja. Een koppeling is een ZF. Ja. Prima altijd, hè? Ja. Met die boutjes. Maar jullie werken allebei anders, hè? Kijk, hij legt alles netjes in de klep, Ja? die kleppendeksels. Iedereen heeft zijn eigen manier Ja, hè? ervoor. Ja. Maar jij legt het een beetje rommelig neer en jouw collega doet het allemaal heel netjes. Ja, maar mijn maat is een beetje autistisch, hè? Die is een klein beetje autistisch. Ja, dan even kijken naar de andere kant. Jullie hebben allebei een kantje, hè? Ja, in principe wel vandaag. Kijk. Het is aan eruit, even schoonmaken. Oh, je hebt ze er al uit. Ja, dat is wel heel netjes. Aan deze kant wordt meer geluld, hè? Ja. Weet je, het is maar net hoe je gewend bent, hè? Ja. Kijk, heel veel mensen doen elk onderdeel of elk dingetje doen ze in een zakje. Ja. En ik gooi meestal, als je de bovenkant loshaalt, gooi ik alles in 1 emmer met een revisie. Ja. En dan voor de onderkant 1 emmer en voor de bovenkant een emmer. Wat ik zeg, dat is net hoe je het zelf het aan hebt geleerd. Ja. Heb jij een magneetje? Die boutjes. Die boutjes, ja. Dan een punttang. Een punttangetje. Ja, mijn maat weer dan kon ik even punttang halen bij je. Oh. Ja. Die is helemaal uitgesloten, zo'n punttangetje, maar dat doet het wel goed. Ja, doet hij gewoon goed, dat punttangetje? Heb je die gejat? Nee, die is niet gejat. Oh. Ja. Over de boutjes. Ja, voor de boutjes, ja. Maar waar loopt de smeerolie nou weer in het blok? Hier zo komt de smeerolie uit. En dat is deze galerij. Dit is een smeeroliegalerij. Ja. En daaronder is de gasolie. Oké. Maar je gaat ze nu losmaken? Ja, dan doe ik mijn koevoetje hier onder het beugeltje. Ja. En dan, Hopla. hopla, komen ze eruit. Zo. Kijk, en dit zijn de afdichtingen van de injector. Oh ja, deze, die ringen. Ja. En dan heb je op bepaalde compartimenten, zeg maar, of niet? Ja, voor de gasolie. Deze is voor de gasolie. Ja. Aanvoer en retour, ja. En dan hier zit een nozzle in, hè? Dit is het brandplaatje. En hier is, dit is het brandplaatje Ja. en dit is de nozzel. En hoe ziet die eruit? Erg verkoold. Oh ja. Ja. Bij de ene zitten er 6 gaatjes in, of 8 gaatjes. Ja. Maar je ziet het, dat is een aardig... Wat sproeier is dat, hè? Ja, hij vernevelt de gasolie. Ja. Maar als je verkeerd vernevelt, dan krijg je ook verkeerde Krijg je verkeerde verbranding. verbranding, ja, kan die roken. Of hij haalt zijn toeren niet. Maar 9 van de 10 keer gaat hij roken hoor, die motoren. Hebben we nog een lappie toevallig? Dat de voorbeeld aan boord heeft hem ook. Ja, een lappie hier zo. Ja. Maar je loopt alles uit de kijk, schruit aan, joh. Hé. Je bent lekker bezig, Lekker, hè? vriend. Hier, alles op de vloer.
Je bent wel een particulier schip aan het werken, hè? Ja! Kijk eens! Ja. Omdat er niks gebeurd is. Kijk, het moet eerst een bende worden hè, Ja. voordat het weer netjes wordt. Maar Hè? bij particulier is het anders dan op een rederij, hè? Oh echt? Ja, dat kun je het wel laten liggen, hè? Ja, daar kan je overheen stappen. Nee, maar het moet eerst een bende worden voordat het weer netjes wordt. Ja, dat klopt. Maar een beetje olie tegengaan, dat kan geen kwaad. Laatste. De laatste, ja. Kijk eens, deze is nog meer, hier is nog meer kool aan. Ja. Maar ja, hoeveel uur hebben ze er nou op zitten? 15.000 uur dat ze erin zitten. Oh. En ze worden bij 10.000 uur altijd vernieuwd, hè? 6.000, 10.000, ligt er een beetje aan. Zit er eigenlijk al een beetje te lang in. Officieel Ja. is het met 6000 uur dat je ze moet testen. Ja. Of ze nog goed zijn. Dus ze zitten er eigenlijk al langer in. Vandaar dat ze nou ook een keer gewisseld worden. Kijk, als je geen problemen hebt, dan kun je het beter een jaartje rekken hè, voor de kosten. Ja, klopt. En nou hadden we vorig jaar al advies gegeven om ze dit jaar te vernieuwen. Ook in verband met de tijd. En nou Ja. ligt het schip 2 weken stil. Ja. Dus hebben we ook gewoon meer tijd om ze te kunnen wisselen. Ik ga even de injectorgaten schoonmaken. Waarom doe je dat? Nou, dat zal ik even laten zien met een lampje. Kijk, hier onderin komt het brandplaatje. Ja. Dat maken we schoon voor een optimale afdichting. Maar die mol gaan we bieden. Oké. Als we dat natuurlijk weer vies in elkaar zetten, Ja, dat is dan hebben we niet- weer kans op lekkage. Dan gaat er tussen die rode ringetjes die we net zagen, gaat Ja. er vuil zitten en Dat dan er gaan wel ze zitten, lekker. gaat het lekker, ja. En dan die pakkingen, die ga je ook allemaal vernieuwen. Ja, die pakkingen gaan we er straks afhalen. Ja. Dan maken we eventjes een tuimelabak, maken we even schoon. Zodat alle pakkingen eraf zijn. En dan gaan er nieuwe pakkingen tussen. Vanwege de lekkage, om lekkage te voorkomen. Ja, ja. Wat ben jij aan het doen? Nou, er zit een trillingsdemper achter en zo'n timingmerk op om straks af te stellen. Oh, om te tornen of zo. Nou, achter kunnen we hem tonen. Ja, Die zit een... Oh, wacht, dat pijltje is eruit. Ja. Dan zit een pijl af. Oh, dan kan je het merk zien dat hij in zijn goede stand staat. Inderdaad. Hier staat het merkje. Ja. Nou, de pakkingen eraf. Ja, ik ben even de pakkingen aan het afhalen, ja. Dat is nog wel een rotkarweitje. Ja. Oh, maar je hebt wel lapjes erin gedaan. Ja, ik heb even een lapje in het gat gedaan, zodat er niks in kan vallen qua pakkingmateriaal. Dat zit goed vast, ja. Ja, dat zit goed vast, ja. Meestal doen we met monteren doen we wel een beetje vet aan de pakking. Dan hoef je niet zo te schrappen, maar mijn voorganger heeft dat niet gedaan. Nou, de eigenaar is er ook bij. Ja, daar komt het. Daar komt het. Gaan we even vakantie. Ja? Dit is hem? Ja, dit is hem, ja. De endoscoop. Met de endoscoop gaan we eventjes in de motor kijken. Ja. Hoe de voeringen eruit zien. Of er eventueel schade is. Of iets dergelijks. Hij loopt gelijk weg, zie je? Nee, Hij denkt nou, ik ga even kijken naar koffie. Dat is ook wel leuk om even Ja? kijken. Oh, dan wachten we even. Nee, ga maar gewoon door. Je hebt er genoeg, toch? Ja, maar Ja, voor hetzelfde ja. geld hebben we eentje met schade, hè? Dan gaan we even kijken ja. welke cilinder we kunnen endoscoperen. Ja, kijk, als je omhoog staat, dan heb je... Nee, als je omhoog staat, hebben we er niks aan. Nee. Kijk, hier staat de zuiger bovenin. En hier staat de zuiger onderin. Dus deze kunnen we bekijken. Kijk, dit zijn de hoongroeven. Laat je niet vertellen of zo. Oh ja, hier zit wel een hoop schade in, zie je? Ja, heel veel schade, ja. Ik denk dat die schipper niet meer vaart. Oh ja. Kijk, je ziet wel wat streepjes van de kool. Ja. En je ziet de hoongroeven ook gewoon. Maar bij een kummer zie je altijd, dat is gewoon kummer zelf, dan zie je de hoongroeven zie je altijd slecht. Maar ze zitten er wel. Maar je moet hem ook ronddraaien dan. Ja, ik ben hem ook rond aan het draaien nou.
ruime kop. Dan zie je netjes een inspuitbloem. Dan zie je ook dat die 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Die verstuivers zijn 8 gaats. Je hebt 8 gaatjes waar die doorheen vernevelt. Zo de onderkant van de kleppen bekijken. Kijk, dan zie je mijn hand. Zie je het? Oh, nou zie je de kleppen. Ja, nou zie je de kleppen, ja. Hier zie je wat kool zitten rond deze klep. Ja. Die schipper draait te langzaam, hè? De gasolie is er. We lopen een beetje te bezuinigen. Ja, hij is een beetje aan het Ja, maar ik denk bezuinigen. dat we dat allemaal doen. Ja. We lopen alleen op jou. Jammer dit. Anders kunnen we jou niet betalen. Gewoon inhoud en uitlaat. Kijk, hier ligt wat kool op de zuiger, maar dat is minimaal. Ziet er keurig uit. Ja? Ja. En dan kennen we deze. Nou, je hebt mazzel. En je hebt er nog 10 eraan. Hè? En we hebben er nog 10 eraan. Ja. Ja, dat is allemaal hetzelfde, hoop ik. Ja, hoop ik ook voor je meneer. We hebben aan deze kant 4 cilinders gehad, Ja. waarvan de voeringen er goed uitzien. Ja. En ik doe nou eventjes 2 tuimelaassen erop leggen, Ja. om bij deze cilinders de kleppen te kunnen bekijken. Want als ik de tuimelaassen erop leg, en we gaan dadelijk tornen, Ja. dan tornen we de klep open en dan kunnen we die ook nog even bekijken hoe de afdichting is. Kijk, laten we de injector eruit. Ja. Dan kunnen we dadelijk sowieso met de endoscoop kunnen we in de cilinder kijken. Oh, dan kan je de klepzittingen zien. Ja, dan kunnen we de klepzitting zien, ja. Oh. Ja. Dan kunnen we even kijken hoe de afdichting is. Ja. Maar er staan nog weinig uren op deze motor, dus ik verwacht dat het wel goed is. En wat is weinig? Er staat 16.000 euro op, Ah, oké. om en nabij. Ja. Wel een goed cameraatje trouwens, hè? Dat is een goeie. Dat is een goed cameraatje, ja. Ik kan hem alle kanten op zo. Oh, kijk. Kijk eens, Oh, je kan gewoon oh. perfect. Ja. Kijk, hier zie je de inlaatklep open gaan. Ja. Die gaat naar beneden. Warm maar even, Pieter. Kijk, zie dat de inlaatklep een beetje vetter is. Oh ja. Oh, nou kun je tussen de kleppen doorkijken. Ja, ik kan er tussendoor kijken, ja. En hier zie je het glimmende gedeelte, dat is de zitting. Ja? En daar zie je geen gekkigheid aan. Nee, want Als als die- daar een uitsparing zit, dan is het niet goed. Ja, of als die dof gekleurd is, dat betekent dat de afdichting minder aan het worden is van de klep. Heb je de kleppen? Ja, sorry, dat is goed. Ja, Hè? ik kan het zien. Gaan we even kijken naar de schotel van de klep. Kijk, en dit is de schotel. Kijk, ik heb hier met 2 moppen. Dan zie je ook dat die netjes glimt nog. Dat betekent dat hij gewoon een goede afdichting heeft. En zo moet je elke cilinder helemaal nakijken. Ja, zo kijken we alle cilinders na. Kijk, dit is de onderkant van de klep. Ja. Nee. Eigenlijk ben je zo'n dokter, hè? Ja, eigenlijk wel, ja. Maar dan van motoren en niet van vrouwen. Beetje gynaecoloog, hè? Ja. Maar je neemt dat ding ook mee naar huis dan? Daar is even nog niet om gevraagd. Kijk, zo kan je het beide goed zien. Zo. Kijk, zo zie je goed de klepafdichting. Ja. De bovenste is de klep, rechtsbovenin. En rechts onderin is de zitting. En je ziet bijna toch geen pitting, alleen een hoop kool. Ja. Maar het is ook wat langzamer draaien wat ze doen. Ja. Nou, mooi. En zo gaan we alle cilinders af. En hopen dat ze allemaal goed zijn. Hopen dat ze allemaal goed zijn. Ja.
Oh. Ja, Dat is weer een koekje of niet? waar hebben we dat aan te danken? Ja, niet veel. Oh, Eten of niet? ja, lekker eten. Ja, ik ga er zo eentje nemen. Pak maar. Oh, Dat heb ik bij je rederij, krijg je dat niet? nee, hè? bij een rederij krijg je dat niet. Maar gelukkig zijn wij een Kijk eens, particulier. Kijk eens. Lekker hoor. Ja, lekker ja. Doortje, hè? Ga ik wel even mijn handen wassen? Nee, ik hoef niet, Chris. Nee, wil je een klein koekje of een lichaam? Nee, helemaal niks. Nee, helemaal niks. Oh. Nou, hieronder zitten brandplaatjes. Ja? Ja. En op de kop Een logootje in de stand. staat een logootje. En als er niks in staat, is het gewoon een standaard kop. Of er staat er eentje in, of een tweetje of een drietje. Dat heeft met vlakken te maken. Als die koppenvlakken komt, Ja. die verstuivennaald die komt verder naar buiten. En die wil je precies de goede afstand van buiten hebben, zodat je de goede werveling in die kom hebt van die zuiver. Zeg maar. Maar dit zijn, Dit heb je een brandplaatje van de 10 ding. dat zijn de nieuwe. Ja, het zijn de nieuwe injectoren, ja. Zijn die anders als die oude? Nou, ze zijn nieuw, ze zijn schoon. Ja, deze zijn mooi schoon. Want dan zijn die oude injectoren dan. Waren die erg vies? Ja, je ziet wel kool alternozzel zit hier aan de onderkant. Toch wel, hè? Ja. Ja. Oké, maar ik vroeg net waar die brandplaatjes zijn, maar die ga je zelf erop zetten? Ja, die gaan we er zelf opzetten. Kijk, hier zo, voordat je de injectoren erin duwt, Ja? moet je altijd eerst even kijken. Kijk, aan de linkerkant. Kijk, hier zo. Heb je een vierkantje zitten? Ja? Ja? Zie je dat vierkantje? Ja? Dat betekent dat er nog nooit iets met die kop gedaan is. Dat is eigenlijk een nieuwe kop. Oké. Maar kijk, en bij deze zit ook niks. Is er ook een vierkantje? Dit is ook een vierkantje. Kijk, en bij deze Hier ook een vierkantje. Ja? En bij deze cilinderkop Er zit een streepje in. staat een streepje in. Ja? Dat betekent dat er een brandplaatje op komt. Even wachten hoor. Ja, er zit een streepje in. Ja, een streepje. Dat betekent dat er een brandplaatje komt van 0,10. Want hier is ook een streepje. Ja, deze twee, of deze drie. Ja? Hier is ook een streepje. Ja, deze drie koppen zijn gevlakt. Dus er komt een ander brandplaatje op Ja. ten opzichte van deze nieuwe koppen. En die komt ze tegen met één streepje, of Ja. 2 streepjes, Ja? of met 3 streepjes. En toevallig hebben we ze allemaal bij. Want je weet natuurlijk nooit als je de injectoren eruit haalt bij een motor, wat voor brandplaatjes je moet gebruiken. Nee. Dat kan je pas zien wanneer de injectoren eruit zijn. Kijk, dat kan ik laten zien. Maar waar zijn die brandplaatjes van voor? Hier, zo. Dankjewel. Kijk, Jij is op, hè? hier hebben we verschillende maten. Oh. Op, hè? Pas op. Ja, daar zijn ze voor. Ja? Oké. Voor het lekken van de uitlaatgassen. Hè, die Hij is gewoon brandplaatjes. verbrandingsgassen dicht en zo, zeg maar. Ja, de verbrandingsgassen die omhoog komen, of die je in de cilinder hebt, dan dicht de injector het plaatje dicht hem af. Oh. Voor de De verbranding. houdingetjes kunnen die verbrandingsdruk niet tegenhouden, zeg maar. Nee. Dan kopen we een plaatje, die druk je klem ertussen. Ja. Die dicht dan wel af. Oké, dus bij die oude, even kijken hoor, hier leggen die oude. Ja, dat is een oude, ja. Maar hier zit ook niet overal brandplaatjes op dan. Ja, want hier zitten ze overal erop. Ja, maar ook allemaal verschillend dan. Ja, dat is zeg maar 3 brandplaatjes Ja, waren standaard. ja. En die andere 3 plaatjes waren eerst de overmaat. Oké. Ja, dat kan je niet met de oog zien. Dus je moet eigenlijk gewoon goed opletten als je de injectoren erin zet welke brandplaatjes je gebruikt. Oké. Bij de juiste cilinder. Dus ja, nou gaan we om de nieuwe injectoren gaan we ook de brandplaatjes Ja. plaatsen die bij de juiste cilinder hoort. Kijk, want je krijgt ze natuurlijk zonder brandplaatjes krijg je ze. Ja. Maar die andere glom? Of niet? Deze is zwart. En hier heb je een glimmende. Maakt dat nog wat uit dan? Of niet? Er is ook een klein beetje dicht. Wat zeg je? Oh, die nozzel bedoel ik. Ja, die nozzle. Kijk, hier is die zwart en daar is die glimmend. Is die glimmend, ja? Dat maakt niks uit. Nee, dat maakt niet zoveel uit. Dat is wel even geen idee, dat is toevallig dat je dat ziet, ja. Ja, ik zie alles. Hè. Dat wordt opgevallen. Kijk, hier. Oh, kijk eens. Wat is dat? Nou, verneukt gezeten de vorige keer. Oh, die heeft verkeerd gezeten. Ja. Het er niet goed af en dicht ook. Nee. Oké. Dus. En wat is dan
het effect zeg maar? Als deze niet, die onderste ring niet goed afdicht? Waarschijnlijk heeft hij nu weinig effect gehad, anders had je het wel gemerkt in het draaien van de motor. Ja. Dus, Maar normaal is de kans dat de gas naar beneden loopt. ja, inderdaad. Nou, dan gaat hij een beetje... Gaat een beetje staan staan roken als je roken, start. ja. Dus. Dus even kijken maar zo. Maar doe je hier ook een beetje vaseline op als je Ja, erin een beetje. stopt of niet? Ja, ja. Een beetje vet erop. Nou, een beetje ATE-vet meestal. Ja. Zuurvrije vaseline. Ja, ja. Dus. Moet hij nog checken, zeker uit. Kijken of er niks scherps. Zag je het? Zag je het, dat ringetje? Wat die hier nou mee doet? Nee, hij had een randje die was helemaal kapot. Oh? Nee. Ja. Een ringetje op de verstuiver was helemaal... Daar had je ook slechte inspuiting, dat zag ik wel, niet? Nou ja, je hebt er niet veel van gemerkt. Want normaal gesproken, als zo'n ringetje niet goed zit, kan de gas ook niet de cilinder inlopen. Ja, ja. En dan bij stilstaande motor kan die gaan roken als je hem start. Ja, ja. Want die wit roken. Nee, ik kan al Maar je hebt er niks van gemerkt. Ja. Nee. Dus ik heb mazzel. Ja, dat was wel ja. Ja, en die zijn er in 22 ingegaan. Ja. September. Nieuwe. Ja, oké. Maar wat kost het een motortje? Toch niet? Kan het tegen mijn vrouw zeggen. Is die ook veel? Die kost meer als die motor. Het staat wel op beeld, hè? Ja. Ik weet niet waar ze moet kijken. Ja. Maar nu gaan de verstuivers er weer in. Ja, we gaan de verstuivers weer monteren, ja. Chris, als je het leuk vindt, kunnen we even een rondje lopen zo. Ja, is goed. Vind je dat leuk? Ja, dat vind ik prima. Net niet op de band, hè? Nee, Hè? het is een band hoor. Ja? Nou, dat denk ik niet hoor. Ik heb net, opgeruimd. Ik heb net even een rondje buiten gelopen, maar het ziet er al tip-top uit. Afstandje, schilderij is van afstandje. Ja, ja. Ja. Dan ga je die plaatjes erop zetten. Ja. Maar die dingen gaan er nooit vanzelf makkelijk op. Is dat van koper of zo? Ja, zijn koperen plaatjes, ja. Maar dat is gewoon voor afdichting of Ja, wat? voor de afdichting van de uitlaatgassen. Dan snap ik nog steeds niet waarom daar bij de een wel en bij de ander niet dan. Wij hebben maar 2 of 2 op de grond gevallen aan de andere kant. Ja, met eruit halen is er eentje vanaf gevallen, denk ik. Zo bedoel je het. Oké. Kijk, met deze kijk zit er overal een eentje op, zeg maar. Ja. Maar dan heb je dikke en dunne. Ja. Dus als de kop gevlakt is. Ja, Als de dan... kop gevlakt is, wordt die kop natuurlijk dunner. Ja. En dan moet je een dikkere ring gebruiken. Oh, zo. Ja, Dan is die kop wat lager. ja. En dan vervang je dat weer met die ring op. Ja, dan vang je ook met die ring op. Kijk, dat zie je ook hier, hebben we verschillende Ja, maten ringen ja. liggen. Nou, nou snap ik hem. Dat is goed, hè? Ja, maar ik moet snappen, maar een ander moet ook snappen. Ja, dat is waar, ja. Een ander moet het ook snappen, ja. De eerste overmaat, Die gaan er eerst in. die gaan er als eerste in, ja. Oh, dat is met die streepjes, zeg maar. Ja, met die streepjes, ja. Die kan ik het uit elkaar houden, zeg maar. Onderkant van de netjes ziet er netjes uit hoor. Zo. Ja, Die middenveld, ik geloof er echt wel in dat die ja doe eens even losjes erin. Even losjes erin, ja. standaard. Doe ze even los erin. Gewoon dat je olie op het duur gewoon uit is. Ja. Zo. Blijft lang goed, maar veel veel inderdaad. Ja. Dat scheelt wel. Ja, nou, ook de... Ja. En dan ga ik nu die andere drie met standaard cuppies ga ik nou monteren en klaarmaken. Ja, ja, ja. Zo kan ik ze niet om elkaar heen halen. Nee, logisch. Anders gaat het dadelijk fout. Ja, dat moeten we niet hebben. Nee, dat moeten we niet hebben. Maar bij de eerste cilinder was het ringetje kapot. Ja. Ja. Ja, ik had hem al op de film gezet. Ja. Maar die zitting is wel goed. Een klein beetje ruwigheid op het konische randje waar die in moet vallen. Ja, Ik denk, zet hem er even in en even eruit halen, kijk of hij niet kapot drukt. ja. Dat lijkt dan wel. Lijkt dan wel oké. Ja. Ja, ja, ja. Als je ook geen stukjes olie in zitten, dus dat gaat helemaal goed. Hoppakee. Nou, die zit er netjes in nou. Die zit er netjes in. Oké.
Ricardo, ik ga even een rondje lopen met Chris. Ja, gaat u een rondje lopen? Ja. Dan Ja. gaan wij even verder. Ja, lukt dat zonder mij? Nou ja, als je het boekje achterlaat, dan die weer in elkaar. Hey, doei. Hoi, hoi.